Goeiemorgen, Batteravie. Vandaag ga ik u meenemen naar een optreden van ons Batteravende Cup. We moeten optreden in de platte zaal vandaag en dat heet tegenwoordig Complex. Bij de Zuid-Eendwal. Ik heb er heel veel zin in, maar ik moet me nog gans veerdig maken, want zo kunnen natuurlijk ook niet aankomen in mijn badjas. En het leek me ook wel leuk om u kennis te laten maken met de Cup. Of ja, ze waren daar ieder dan dat ik daar was. Maar het is gewoon een stelletje ongeregeld en dat maakt het heel erg gezellig. Maar je ziet het wel vanzelf. Shane nog eens uit. Ik ben even bezig. En wat ik altijd zo leuk vind bij de professionele YouTubers is dat ze dan in hun vingers knippen en dan zien ze in een keer gesoigneerd en aangekleed. Dus dat gaan we ook eens proberen. Kijk, het werkt ook nog. Hoop me ja, gek. Wie had dat iets gedaan? Er ontbreekt eigenlijk nog maar één ding. Alleen dit schoenjesje nog aan en dan ben ik weer gans 40. En zoals altijd ben ik veel te laat begonnen met me 40 te maken. En ben ik altijd nog zus op tijd of zus te laat. Dus ik moet eigenlijk gewoon doen. Dus kom maar met naar de platte zaal. Ik ben gearriveerd. Volgens mij ben ik de eerste een keer. Het is ook fijn voor de verandering. Zo, het is weer voorbij. Ik heb me ondertussen al omgekleed. Mijn jasje heb ik schoenen opgehangen. Dan liekent het just van de achterkant tof met twee lui in de auto zitten. Het was in ieder geval fantastisch en morgen maken we weer 5 keer. Ik geniet even aan. In tegenstelling tot wat iedereen denkt, heb ik geen Kia, maar heb ik een hele fijne, oude, zonnige Fiat. Wil ik even zeggen, hè? Voor de verwarring, want anders denkt iedereen, hoe is deze een auto naartoe? Maar ik heb geen Kia, dat kunnen niet betalen, want als ze muzikant is, dan moet ze toch doen met wat ze hebt. Het leven gaat niet over roezen, de weet wie het gaat. Laat een like achter als je het leuk vond. Je mag het filmpje ook delen wat je zelf wilt. Dan zien we ons in de volgende keer. Ciao.